Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arkimang lukumang tidaw debakan ng YouTube-programma Senang Safe-sa. Maar natuurlijk, volgens bidding, waktak ala debang odi sa tang inser ng yabdeman na Flora, yabdeman Lelydorp, yabdeman Komowena, Nikeri. Alla si we barde wan odi. En we accident voor harde bangi de sturu voor arkidentori. Want tide, wat taktori, want tori def taki. En natuurlijk, je ziet nga soma misdong nga masrafikas. Berang tangi masra tak tidak mimah kom baka ina programma na tijdje baka weekends drukte ook toe. Maar goed, mebar alla de diaspora gemeenschap, zowel in Europa, like Nederland, België, Parijs, maar ook toe de bradanga safuno sa etana, Amerika, in het Caribisch gebied, Aruba, Bonaire, Curaçao, Karkom. Totaal met takken simpel 1 miljoen sanamang. En ja, like voor sabi, misdona nga masarutili na programa. Ja. En meyere sani bradanga sa en vooral voor saptak mino kom piste na programa. Vanwegens nogmaals, vanwegens andere verplichtingen, maar me pak misan op safri. En masarut. Ja. Eigenlijk me chapen direct jere. En me shiwan tu sani like private jet euro. Ja. Toch? Ja. Ze zelf of akon gratis of je pai vendalek mino sabi. Dat mino sabi. Ja. Ik denk user no sabi. Maar meer nog, de meshi private jet esaka, dat wan tak money de. Natuurlijk money de, maar master Fikas. Terwijl lugo de sanati a private jet, want je begrijpt dat je a president voelt die akong, dat legt a volk uit dat we change het systeem. We veranderen alle den tori. En alles wat we doen, we leggen a volk uit. En if you see nou dat president Pusernang kwam naar Colombia en sang president leg uit, ook toe minister van Volksgezondheid, die mij leg uit, dat a toso, dus president de, maar no a staat a kondre Colombia nodig uit. If she a toso nodig je president uit, dan hij legt uit dat je a toso zijn een jet, een plane, een vliegtuig, voor te tekenen Thiago Dape. Dus mijn vraag is af, Fikas. If me kan briba toch dat. Omdat, mijn oma denkt toch, if me toch een voorbeeld, dat je ziet dat academisch deja, wamang sa muspai academisch, in een geval die zie, senang muspai a atoso, dan academisch is er nog chat gote ko mang di muspai you, ay pai alasan dat president leg uit, asanati yere no molegi eerlijk uit. Asana volk, u denk dat dat dong, maar asana volk het denk morofara. En unu, voor senang saifsa, we opo ay, voor arkibung, en u gebruik u verstaan, want smanum kotegu lolo sani. Want dis no kan en u wasi bepaalde toran masafigas. Masra bradanga salobi wan luku. Eigenlijk moest man begrijpen wan simpel formula sana bito. Luku. Je kon in a media, in a president, respecti, in a president, omdat hij goma instituut president. Dat is zo. En hij go om mevrouw Jennifer Simons. Ja. Ja toch? Hij go om a instituut president. En daarbij je moest taka true. Saide lek faitaki. Wa at also o sen wan plin giyu. Saide wan doro seikondre ziekenhuis. O sen wan plane, wan private jet plane. Sa e free per uur denk ik dergens de $65,000 per uur. Dat je free wa Colombia we tak over 3 ton ba dena. Dat va wa kan pistolen dat die.
En bijna maar gebruik een woord. Maar we horen even. Maar belangrijk is, u moet begrijpen, Bradangasa. Het is hetzelfde dat Tamara, you want buy one wagi. Ja. To, dat je go naar een car dealer. Dat je tegen car dealer dat je mina money, maar bij je ma wagi. Ja. Dat je bij je ma wagi, a car dealer reactie zo CV eden in Rokobo. Dus dat. Dus dat wan taki, wan sama, abi fu pai, a jet maatschappij dati. En no ook ondalen. Suma opaying, de man, a instituut van president, e taki taka ziekenhuis ging, a plein voor free comité. Ja. Mino denki, brangasa, volk, mino denki, na wan nuchter verstand, tak wan ziekenhuis, au las gi wasma voor free kom na Colombia, wan $3 mino denki. Maar, Pikas minokoti moko, maar president leg uit dat ik ga doen business daarbij. Maar achteraf, eerst er even leg uit dat ik ga doen een check-up daarbij. Dat of dat hij. Brangasa, moest volg Star News. Volg Star News. Ja. If dat no sari, was het zo confidentieel geregeld dat a volk no be mag sabi dat een masra van president serif goe. En natuurlijk, ama mag na een partner, ama mag go. Ja, tuurlijk. Het hoort erbij. Ja. Mina probleem na sandati. Tenminste, mina ap no probleem na sandati. Nee. Maar a fast, masra rut. Ja. Ik kibrasani, Ja. to. Lek tak na wa san ibe go furu, san no an mang no be mag sabi. Ja. Brasa, naman tegi to, tegi puspusif luku merki na de sandisi opsa. En masra rut, im corrigeer me ref, mi takwa san no mag taki, mag corrigeer me Ja, tine jatu. tuurlijk. Ons make die vergelijking ook toe berangasa. Die vorige president, ooit you jere tak ama charter wang private jet. Nooit. Minotei tak ama nos doy een business class voor een SLM of Maar een KLM. commercieel toch? Maar commercieel ama Commercieel vrij. toch? Commercieel Heeft toch? nooit en nimmer staatsmiddelen gebruikt. Maar hoor ik ja. Ja. Te asa sutu dalek, dat je jere taka monik mopo financiën voor pai wang private jet, Ja. dat we bari. Dat we bari. Ja. Taka ko giwa medis check-up, abe de kan de giroko inderdaad dat pedua medis. Mi fene era. Maar a vast van je kibritori, omdat je wakai bar san fosferkise change systeem, Ja. Oké, Wel. systeem. dan horen we een speaker naar je schrijven toe, tide, en dan zeg je van, mijn campagneslogan, kinky systeem, Is ja, is niet correct geweest. nee. Maar Wat ik nu doe. Maar Fikas, als president toch, dan ben ik ook, ik tegen een volk dat je, alles aan zij doet, je tak aan een volk, je legt uit. San enkel me vraag me zich af, zij de ik kibras aan is, terwijl ik ben kan tegen een volk gewoon van Loco, mi ego dape, go tak aan de man, maar tegelijkertijd moet doen een check-up, want, toch, eenmaal mi dape. Dan, een volksreef, in de bos doe ik chuku, elugu, samsa eigenlijk. Want no, allemaal de bezig elugu, sumo pa ja slag van jet, toch? Na semsa ni masra rut. Luku, pas de asmas dong, asma teken tap voor een stuk, voor een persoon. Ja, Achteraf je kon naar media dat je tak, joh, ik wist het niet. ja. Dus dat. Het is leuk Ja, dat u een stuk krijgt om te tekenen, maar je tekent à la dolek tak naar een printmachine daarbij. ja. Je leest een stuk toch? Dus dat hij. Dat je kon in de media achteraf dat je tegen tak, joh, ik wist het niet. Ja. Ja. Dat je vraagt jezelf, zei sa. Dat je zei psa. Ja. Maar zomaar zijn ook om Ja. sa. Watch. Ja. Luku zei psa na de man. Weet je wat? Want no thing, want los aan happen in een veld, in een kamp of de man.
E ano tak me wan broko de man campo era. Kom de kring. Ja. Mine broko no wan sama campo. Je wan regeer, ik kisi mandat, go regeer. Ja. Go regeer. Ik kisi no ruimte. Nog er bij oppositie heb je. Maar 1,6 miljard. Ja. Voor ondersteuning. Dat go. No me kasra na volk pina. Maar zij doen nou. Ja, maar ze leggen dit 1,6 miljoen naar de Oppenheimer, waardoor als een makkelijk voor door, want dat schuld dat goed toch? Dan alle die rente dat die maar leggen. Maar nou, mijn vraag is 1,6 miljoen, of miljard, sorry, miljard, 1,6 miljard, Ipai, Oppenheimer, samen een verschil. Hier wat doorving, Fikas? Barangasa lobiwang. Luko sama sararo te tagjati de. Luko sama ilagay. Ooit na de semang disi 2010, 2020, Temangwa Oppenheimer Golin bijna richting 650 miljoen Amerikaan dollar. Dan gaan we rentevoet boven de 8%. Ja. Tema truking ya regering sakong baka dati 2020. You taibere barangasa, mi taibere, alas naman taibere. Tekwa IMF programma voor recover a kondre, financieel. De man kom baka de man tek 1,6 miljard. Nauwelijks 6 mo de man not dobo bala. Nauwelijks 6 mo de nos don de tekik ba. 1,6 miljard Amerikaan dollar. En hij meer sa de may taki. Tak alining sa de man be teki. Dat de mij taki. Alining sa de man teki. Ja. To? Dat de mij taki. Gaan ze afbetalen. Ja. Met rente. Ja. Wel, alsof a rente ik mop of lok toesie kom. Parang sa rente betalen als je het hebt verdiend. Wel, wil ik er naman no verdien aan money dat die voorbij a rente wan maatschap, wan Oppenheimer. Ja. Ja? Zonder voedoan sani. Letterlijk zonder voedoan sani. Ne mogo paya rente giyu de man. Maar parang sa Ja. luku like Johan met een nou direct Johan maar je vierlijk na man dat dit gewoon niet kan. Ja, man. Hoe ga je als Surinamer of ja kom ik ga neem het persoonlijk even. Je go tekwan pai man dat je yama moni klari. Ja. Dat je go tekwan trapai man dat je pai eerste pai man sai teki. Dicolo Tapolo. Ah, Dicolo Tapolo to. Precies. Sa so beta kaltito. well no. Ito beta kasana to. Tik olo, Tapolo. tap olo, tik olo baka. Eindelijk maar oletang. Ulit tang Kilop talk. Oletang. ulit tang. Ja. Het is hard om te zeggen Brangasa. Ja, tuurlijk. Her je bari. Ja. Maar dan nog, Dus dat hij. unu egis man de in staat voor mek de rommel die ze in a kondre. Maar moro rommel de. Maar zo eficaz. Moro rommel de. San de moro mas. Want no. De mij takwasan over Grasalco. En dat op je rommel de. Je begrijpt toch? Omdat directeur bij de, meneer Rozenhout, naar directeur dat Klopt. is dat toch? En die beheeratori, een paar maanden geleden, dat voor kilo, koutu, belasi. Mira torito. Dus dan ook, president, potwa RVC dat want nieuw RVC, dat de man go onderzoeken aan checkatori, dat de man tak jaren no. Voor onderzoeken dat hij, dan gaan we de directeur Rozenhout op non-actief plaatsen. Oké. Ik raad het op. Ja. En je begreep, Abob dat weet ook. Rozenhout dat Abob. Abob man. En Abob Dina, coalitie. Dina regering. Migado. Dus, no op je probleem de, want de man Feni, de man Abob Feni, dat de man make afspraak naar de tramang in een coalitie, dat te upurwang onder een directeur, dat om stak erover at dat is. Dat de mij leg uit. Dus, te opuramang, je verplaatsen pot om trapresi, dan tak erover. Dan met taki, in een programma dis mi etaki, dan kan dat. Dat kan.
Maar in een situatie die per aantal kilo lassie, dan feit je een probleem daar. Dan RVC kan taki tegen meneer Rozenhout takeren no. Non-actief even, dat was in de mango controleratori. Interne controle. Interne controle of scout of sumadang, ko checkatori, en if next no there, i anu kring, dat we pot die baka. Dus een probleem no kan de eigenlijk if you look at zo. RVC doe juist door omdat misabi dat RVC no doe aan zomaar. RVC eurokona statuten toch. Statuten dit ook. En dat was statut dat hier no. Te je doen een feit, hoe kapotina was ze onderzoek aan. Nou, RVC kan doen. Natuurlijk ommelden aandeelhouder. En de man op potje zomaar dat je moet weg. Nee, RVC no doen. Want aan de dan pas de man kan doen dat. En if Abob vindt dat hier no, als aan no boom, dit no boom, dan kan ik kan take RVC, ik kan take de statuten, de trouwen de no prullenbak. Want dat is aan het doen de, aan Euroko. Wel, maar sa lobbywang, ko volg de sanisi boom sa. Ja. Ko volg de sanisi. Einde van de rit na a belang voor Sranang. Natuurlijk. Hij draait op een graskalko na een Sranang bedrijf. Ja. Sa main laten ritme sabi. De mij doe fito, plantmateriaal speciaal. De mij doe ook go-to mining. De mij doe. En einde van de rit gaat het om onze sources die gemeend worden voor gebruik in een nationale belang, maar ook in een nationale bruto buitenlands product. Binnenlands product. Nou je shibradangasa dat die wan losan idee dat bepaalde sma in akondredisi e play politiek. Ja toch. E play politiek. En soms je denkt dat je moet je daarvan iets zeggen. Maar ja. Maar bradangasa lobbywang. We volgen een case disi. We lopen seipsa. Morofara. Maar Morosan deftaki. Natuurlijk Morosan deftaki. En awang de san sai be abi masrar. Ja. You charen ka fesi want if mi taki au de wan probleem. Nee, je taki. Nee, de wan probleem. Nee, ik kan chago. Bon furusma brasa. Ne begrijp ete dat die saide a regering die si ekibri informatie. Ekibri informatie. Die mishi leki sa presidente doen ook. Private jet. Tekenstuk dape. Ja. Dan no sabi. Dat nou een teken dat de man swaki. Ja. In a communicatie. Na a volk. En na de seman die si be a bigi mofo. Masra rut. Maar takken bigi mofo de be abi. Ja. Wij gaan beter communiceren. Ja. Ja. Bushouders. Boothouders. Karkong. Die ne vinden money. De verpleegkundige bekijken zo'n 6000 SRD ete. Ja. Meer de pai one deal. Meer dat schrijft de no pai. Maar na de sema die zit ook jieng. Ja. De jieng. Ja. Ja. Barangasa lobbywang. Schrijf pot voor me. Boteng, schrijf. Tak na de sembang die si. Olip unu vierkant dalen. Olip unu vierkant. A president schreef je Shikba Masrarut. Hij maakt een loblunder. De mij interviewing no. Imshi na bon snelheid draait 360 graden. Wat Anna antwoord. Maar plan no dit ook. Plan no dit, next no dit ook. Maar je ziet heeft dat ook. Dus een regering die zie. Alle de sansang op vorige regering zit. Je ziet, economie, alle de stoor dat zo. Sambe tegi, midak. Alle sansang op vorige regering bezit.
de mij goed op serif lane. Omdat next no de. Next de manabi. Mo takke kan de mau ati bron tap mi mas. Nee, maar je mag takken staan niet. Je mag takken altijd. Ik ga If de volgeren. man no man char de man coalitie in een parlement kon, voor start door een vergadering, Ja. zegt al veel berangasan. Ja. Zegt Dus dat- al veel dat die situatie negobong. Nee. Totaal na sebi partij. Mhm. Met dat. Maar if je tering, dat de man door bijna 17 partij totaal. De man meki regering. Ina ispang. Uda oppositie rustig. Rustig uda oppositie. Iwan regeer. Iwan change system. Iwan ita corruptie to. Well, commissie say los op. Commissie say los op. Omeni pas de mas do de man bija jompo masra rep. De man pot omen fai kareng tap ala ministeri. Scan was kwestie. Wan quick scan nga sort emery scan en weet Ja, veel ja. sort scan de man poti. Actie de man sa de man sort resultaat mo poti. Binnen China zit. Ha? Binnen China. Alleen voor blakka a vorige regering. Alleen voor blakka vorige regering. Natuurlijk sanip saam satu Ja. minote itak anotru. Ja. Sam sabrada if de man voor mi komitaking. No dubu sani de intref maatregelen zo simpel. Mi nego dek no man. Nee, en heb de man Mi nego dek no En man. heb de man bevoeren. Neem schroten. Sroting. Ja, zo simpel. Bovia OM en weet ik veel. Ja, ja. Srotam. Zo dan, klaar. Zo simpel adi. Ja. Maar inom mek lek taki alasana fi happy. Fi happy a bubu man tu ete. Brada nga sa lobby wang. So we shi dat ome sani de pe ye hori ati ye denta sa demandis edu. Siksi mu sebi mu weg ba richting no de plan no de so si financieel sa de mau du financieel. Dat deed toe. Telek mi yere en commissie minoshi de cijfer het is na yere mi yere. Wa 1,4 miljard bij de centrale bank de mag gebruik 100 miljoen uiting ba. Zo. Infinieer tapa markt. Of Ja, a ja. true of a not true minus sabi. Ja, ja. Maar lekwang normale burger is ja verschil wel direct. Ja. Na de semman is jump op bar tap podium gin de mau saka prijs op basis levensbehoeften. Na de semman is bar sangi de mau set volksgezondheid gi beter zorg gi de man. Na de semman is bar gi tak transport au de gratis gi de man in grote mate. Sa de set gi 6 de moro fara berdangasa. Sa de mij doen no. A enige san sa de mij doen no. De mij ook als er kompas. De mij ora kompas. Sa voor regering me doen. A voor regering. Bebi luku a buitenlands beleid. A voor regering. Bego tak na. Me karon simpel voorbeeld Nederland. Omdat a relatie dat we bevrongen. From helemaal. A voor regering. Bego tak na de man ape. En you see no. Ala de man. Sabe jompo. E miki bari tak fa a voor regering kan go boom na de manati. Vandaag dag koning konja toch? Je ziet van je jompo alok toe. Koning moest komen, dis moest komen. Stabiliteit. Alles aan de voor regering city. Je takan koning. Want if er steden kom, ala de mij kom naar de zansa voor regering miki. Ja. Toch? Je ziet van de man zie bepaalde de man vooral hè. De man voor a tori bakan na neti tori ala to dati. De man be jompo dat de man. Isabete. Ja. Die kwam de Nederlanden be kom na Sandré, para man be protesteer. Isabete. Vandaag de dag, de man de leta Nederland. Kobusuk Nederland. Ang mga serif sabi na ambassadeur dapat na Nederland vandaag de dag. Be jompo lok toe. Hoe kan je bemoeien met Nederland? Ja. Ja. Maar dapat. Dus Maar na voor de regering, bezit asani. precies. Brada nga sa lobby wan. En met tak specifiek na nga de achterban Ja, van tuurlijk. de man. Isabi to. Luku, brada nga sa lobby wan. En umachtek mi kwala kiara. Na de semang di si bebar kolonisator. Disi wetmang dati. Tide na de may kong da de mo ko leg you uit. Ja, Sa toch? al die tijd hebben hits you op. Ja, ja. Ook al leg je uit, omdat de man die in regering, Ja, ja. ko leg je uit op bunga wetmang de. Ja. Wel,
Na mai kare, de mais de mai in mi taal, de mai kare de mais awari domri. Ja. Ja, toefessie. Ino de standvastig. Helemaal niet. Helemaal niet. Of je bent het of je bent het niet. Zoals aan Eroko. Maar ino mekelijk taki. Oh, wanneer het ten goede komt voor mij, Ja. dat je wan play met de voetjes naar afvallen. Ja. En dat na de man die ze doen. Ja. Barasa. Una probleem te kakune kon en sumai gwe. Ana probleem. Nee. Maar vast waar je meki of i ben meki, dat i be a probleem. Maar no te a sufficiu. Maar ze raden. Dat is maar daar. Dat is Maar daar. ik kom ook toe. Ja, Ja, ik kom dat ook je toe. John Palok toe. Maar de man eerlijk moet takeren. Dis a vorige regering met doe. En a vorige regering, alle de door stabiliteit, alle de wan zo, is dat toch, internationaal de man zit aan door. De man het de man zit bamboe zijn, die we gaan gewoon door. Dat de man het de man gewoon moet tak, ja die man hebben dat gedaan, negatief. Maar positief zijn niet. Zij de man doen. Maar a vorige regering, we roken aan IMF. Zij die roken aan IMF. Omdat we obefaya, bankroet, obefaya toch? Met lage rente, Ja. ene en dan Ja, toch? regeren. Ja, en Dus- dat weet iedereen, hè? Ja, maar dat zeggen ze niet. Dat de man het En de massa boom boom, dat dadelijk deel fire. Dadelijk deel fire. En dat ik met berdo je daar massa. Dat niet. Maar je moet prognoses kunnen maken. Je moet kunnen inzien, zo zie je gewoon aan kondre. Ja, dus dat. En als aan de man die zei doen no te man asraru. Ano lukt de man. De man ook klem dadelijk. Maar jere maar eficaz. Mi etaki, kijk je etak ato dati, maar mi etaki if de man kon een plan dat mi washi, op basis van een plan if mi shi dan kan dat oké asan kan go. No next no contact afra. Wat sa de mij do, de mij go do de sansa a voor regering me do. Dus kon een plan, kon een begroting, alle dan in kom, dan pas mi kan taki asan oslag. No mi no matak next. Laatst misschien daar president Gwe. Dan een zogenaamde elkaar, een zogenaamde VPK door ze direct baka. Ja, dat zou ik Dan zeggen. maar tak, we gaan een drastische verandering invoeren in begroting. In Monique ba. Ja, Dat zou je veranderen. Zou je veranderen? Ja, je Suma je wara spotu. Suma je wara. Maar brana sa lobby wang. Abe misha bigi mange kong ba Ja. masra rut. Ja, meneer Tate, hoor. En lek fau sabi brana sa. Tori def taki, Ja. mi wan tak hier deja so en leg uno uit tak u begrijp zo say. De man die zo'n char ugo. Ja. Maar goed. We door naar het einde van het programma barang sa lobby wang. Van hieruit miwang baru wang grantangin tak ko luka programa manteng niti of YouTube kanaal of pedan ook. Wan sweet day moro fara, maar meer nog, de srana mga funo sa itang inakondre. No trowe doti, hoor srana kring, en zorg ervoor dat de wan toerist ko inakondre, dan matak, hey, dat is een prachtig land, weet je, ik wil een keertje weer terug gaan met vakantie. Me baru wang grantangin, dis na vikash. Ja, van meer man wordt op tide. En natuurlijk, vanuit dat programma die ze tegen hoe dat je hebt terug die aan naar grond. Paranwasani, natuurlijk teperani, je oost ook toe. En die sabdagi, alibi hebi no. If je doet je best, je gaat vooruit. Ja, vanuit het programma dus we tegen nogmaals, we tegen rustig en te wantralis baga. Met aku grantangi. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me. Heaven is under the earth. I know you don't